Zuid-Limburg staat bekend om haar prachtige landschap en de bijzondere planten en dieren die je tegenkomt hier in het zuiden van Nederland. In deze rubriek laten we je zien wat je allemaal kan tegenkomen als je wandelt en goed kijkt. Zoals de ree. De ree is een evenhoevig zoogdier. Dit betekent dat ze een even aantal tenen hebben. De ree heeft een zandgele tot roodbruine zomervacht. 's Winters is deze meer grijsbruin tot zwart van kleur. Volwassen dieren hebben geen vlekken. Het volwassen mannetje, de reebok, heeft een eenvoudig gewei bestaande uit meestal 2 tot 3 punten die ook wel enden worden genoemd. De ree is geen grazer zoals een hert, maar een knabbelaar. Het dier eet bramen, bessen, twijgen, scheuten, knoppen en loten van struiken en bomen. Ook kun je de vos tegenkomen. De vos, die ook wel de gewone of rode vos genoemd wordt, is een lid van de hondachtige. De vossenvacht is over het algemeen roodbruin van kleur, maar kan ook beige tot helderrood zijn of zelfs zilverkleurig tot zwart. Vooral in de bergen komt dit voor. Hij heeft een schouderhoogte van 35 tot 40 centimeter en staat hoog op de poten. Hij heeft een kop-romplengte van 50 tot 80 centimeter en een staart van 32 tot 48 centimeter. Mannetjes zijn over het algemeen groter dan vrouwtjes. De vos leeft meestal in een groep van zo'n 6 dieren. Vossen leven in een hol. Dat hol is zelf gegraven of door een konijn of een das. Het komt zelfs voor dat vossen hun hol delen met konijnen en dassen. Heb jij een te gekke wandeling gemaakt en mooie foto's? Deel ze dan op onze socials, dan zie je ze misschien binnenkort terug in de aflevering.